De twee veelbesproken woningbranden die op 1 en 2 januari woeden aan respectievelijk de Marie en Flamingostraat hebben voor heel wat commotie gezorgd binnen de samenleving. Door de branden zijn 11 mensen aan de Mariestraat dakloos geworden en aan de Mariestraat waren er 4 levens te betreuren. Dit bevestigt brandweervoorlichter Ulrich Coats tegenover onze redactie. Voorlichter Alten Pinas vertelt dat het geval op 1 januari heel erg aan toe ging. In de woning bleven er 5 mensen. Moeder en haar zoon en 3 kleinkinderen. Ja. De 3 kleinkinderen zijn kinderen van die mevrouw en haar dochter. Mm-hmm. Maar die kinderen bleven met hun grootmoeder. Die zoon was op het werk, zegt hij. En zo tegen rond 12:30 is hij nog naar huis gekomen. Hij houdt de wacht aan de kwade weg. Hij kwam dan thuis om zijn moeder het nieuwjaar toe te wensen. En hun nichtjes, 2 uren daarna, toen hij op het werk was weer, kreeg hij een bericht van zijn vader. Ja. Die niet daar woont, maar bevriend is met de buren. De buren belden die vader dat er dat is een brand. Dus dat is eigenlijk gebeurd. 11 mensen zijn dus dakloos geworden aan de Flamingostraat en 4 levens zijn te betreuren aan de Mariestraat. Pinas zegt dat er ook binnen het brandweerkorps geschokt is gereageerd op de brand aan de Mariestraat. In het geval van de Flamingostraat verneemt de redactie dat een van de kinderen met een matras en vuur speelde. Ten tijde van de brand waren de moeders niet thuis. Zij hadden hun kinderen onder toezicht van hun opa, die op hetzelfde erf woont, gelaten. De 9 kinderen die op het adres woonden, bleven ongedeerd. Het aantal vuurwerkslachtoffers is volgens Coats op 6 gebleven. Een derde van de slachtoffers was niet eens met vuurwerk bezig, terwijl de andere gevallen door onvoorzichtigheid ontstonden.